ik geef en krijg iets terug. Ik heb honger. Grondproeven is een co-productie van het Zelskip Vijfde Kwartier en Schouwburg de Lawaai. Het wordt in juni opgevierd op het Hiem van Maatschip van der Bos bij Halvert. Het is culinair muziektheater over de spanning tussen de oude en de nieuwe generatie bouwboeren. Die vader is bang voor verandering. Hij heeft de kennis over hoe je goed en veel voedsel moet produceren voor een betaalbare prijs. En die dochter die wil veel meer gewassen gaan telen, wil niet meer ploegen en minder kunstmest gebruiken. Dat zijn allemaal dingen waar die vader gewoon nog nooit van gehoord heeft en die hij echt heel spannend vindt. Ik speel de boerendochter die werkt bij een bank en die er eigenlijk achter komt dat dat helemaal niet is wat ze wil. Ze heeft daarmee geen invloed op wat er met de wereld gebeurt. Dus ze maakt de keuze om weer terug te komen in het boerenbedrijf bij haar vader. Het stuk wie altijd zijn in verschillende versies, maar speciaal van Friesland maakt bouwmeester een remake. Onpast onder familie dat ze te gast binnen. Ik denk dat ze er heel dichtbij zitten. Ik heb verleden keer de voorstelling Action. En dat rekent me toch wel behoorlijk, omdat er eigenlijk thema's spelen waren waar wij gewoon hadden meidje of nog gaan. En ik dacht, dat we toch heel mooi spelen. Alle tekst is baseren op interviews met verschillende bouwboeren en kwekers. Het is voor ons heel moeilijk om die stip op de horizon te zien, te bepalen. Het verhoort zo hard dat als je te veel vooruit rennen, dat je de foute keuzes meidje kennen. Er zal ook eten worden bij de voorstellingen. Je kijkt uit over het aardappelveld wat straks in juni in bloei staat. En vervolgens eten we de aardappels uit die akker. Dus een directere connectie met het land is er niet. Dus je proeft letterlijk van de grond. Dus vandaar grondproeven. Grondproeven.